Het is vandaag precies 5 jaar geleden dat deze cd uitkwam. It Was All A Dream, het debuutalbum, de eerste full length van mijn band Only 7 Left. En daarna hebben we nog deze cd gemaakt. En onze laatste cd afgelopen december uitgekomen was deze. Het is trouwens ook vandaag precies 24 jaar geleden dat deze cd uitkwam. Ook best een leuk cd'tje. Wat is dit voor geluid? En ik herinner me de 24 september 2010 nog zo goed, omdat het ook de start was van onze eerste headline tour. En die release show in Tivoli de Helling in Utrecht, dat was denk ik wel echt een van de coolste shows die we ooit hebben gedaan. En ik weet nog dat we een paar dagen voordat de cd uitkwam, we er alweer 1000 moesten bijbestellen, omdat er zoveel waren gereserveerd bij bol.com. Dus het was echt een super hectische tijd. En het tofste was dat we alles op eigen kracht deden. We hadden nog geen label, geen management. 3FM draaide ons nog niet. De hitkrant wilde nog geen posters van ons plaatsen. We waren ook echt nog een stel broekies. En toch ging het al zo goed. Down the road to Rotterdam. 2 minutes to showtime. Deze staan een paar liedjes die ik heb geschreven. The Moonlight Sky, Saturday, Sleeping Without You, Worst Friend Award en Shoulder to Cry On. En Sleeping Without You was de eerste single die van het album kwam. Daar hadden we een clip bij gemaakt waarin we allerlei muziekstijlen nadeden. En waaronder boyband. En dat was misschien niet zo handig omdat mensen toch al dachten dat we een soort boyband waren. Dus die ironie ging aan veel mensen voorbij, helaas. Toen we op een gegeven moment door hadden dat de radio ons toch niet ging draaien, hebben we ons hardste liedje van de cd, The Moonlight Sky, als single uitgebracht en daar een hele vette clip bij gemaakt. De clip is een heel dramatisch verhaal over een jongen die wel of niet zelfmoord pleegt, maar het liedje, kan ik nu misschien wel verklappen, gaat over Jelte, Jet Rebel. Ja, Sing Me A Song on the Moonlight Sky was de verjaardag van Sander, onze geluidsman. Dat Jelte bij het kampvuur liedjes zat te spelen en dat vond ik super indrukwekkend en daar heb ik een liedje over geschreven. Sing me a song under the moonlight sky. Mijn favoriete liedje van de cd is denk ik de laatste, Shoulder to Cry On. Het begint als een ballad, maar het wordt uiteindelijk heel hard. We hebben een keer in Ahoy gespeeld en dat was echt magisch. Ik vind het een mooi liedje omdat het de aanleiding was iets heel vervelends. Namelijk dat mijn relatie na 3 jaar was uitgegaan. Maar het liedje gaat juist over iets heel moois. Namelijk de vriendschap met Jochem. Die precies op het juiste moment de shoulder to cry on was. En omdat we geen label en zo hadden, hadden we eigenlijk ook geen geld. Dus het opnemen moest zo goedkoop mogelijk gebeuren. Daarom hadden we bedacht dat we eerst de drums in een mooie studio deden bij Arno Krapman, de Graveland Studio. Wel een beetje zenuwachtig. Ik heb ook heel weinig geslapen, want ik heb vannacht de hele cd al 3 keer ingedrumd. En vervolgens gingen we eigenlijk om geld te besparen de gitaren opnemen met onze geluidsman Sander in een soort kraakpand villa. Hey Jokie. Nee. Hoe gaat het? Het gaat goed. En daar heb ik eigenlijk nog 2 herinneringen aan. Ten eerste dat Jochem altijd een kater had. Toen hebben we de basgitaar opgenomen bij mij thuis. Hey Hinne. Hey Bram. Gaat lukken? Wie weet. En vervolgens zijn we voor de zang weer teruggegaan naar de Graveland Studio met Arno. Oké, vandaag is het zover. Vocals. Ik kan eigenlijk alleen maar zo opnemen als alles helemaal van tevoren vaststaat. En hoewel ik echt super trots ben op het resultaat. Ik weet niet of je kan horen, maar sorry voor de bladblazer. Ik snap echt niks van bladblazers. Dus misschien ben ik creatief en muzikaal gezien trotser op deze 2, maar dit was zo'n bijzondere start van onze carrière dat ik daar hele warme herinneringen aan heb. En daarom toch een hele bijzondere cd en daarom is vandaag toch een bijzondere dag. Bram? Ja? Wat heb je net gedaan? Wat was dat nou weer? Ik geloof dat ik zo bats de snaremicrofoon kapot heb gemaakt. Dum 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 dum.